Zeeland? Zitten jullie goed, jongens? Eindelijk is er een beetje ruimte. Ja, Monk is er niet. Vind ik wel jammer. Waarom niet? Hij heeft een kater. Oh. En hij mag niet op de boot, want het is een beetje gevaarlijk nu. Ja, snap het. Maar hij komt straks wel. Hij komt straks. Maar ik heb lekker Ton naast me, hè? Kan je ook een beetje piepen, Ton? Piep, piep. Piepen wel, maar ik ga niet blaffen. Oké. We gaan naar gemeente Rijmerswaal. We gaan nu naar Ierseke. En eindelijk, ja, Zeeland, we gaan naar de oesters. Want die worden daar natuurlijk al een eeuwigheid verhandeld. En we gaan nu speciaal naar de tafeloester. Wat is dat? De tafeloester? Ja, dat is een methode, zodat ze niet... Ja, er is een of ander slakje geweest, geloof ik. Maar dat gaan we straks allemaal horen. En ik dacht, tafeloesters? Ik wou dat ze aan mijn tafel hingen. Hey Free, we slaan hier zo rechtsaf. Gaat het? Ja hoor, iets te veel ruimte. Kijk, de haven. Zin. Lekker varen weer. Wat een leven, hè? Adriaan, Hey, goedemorgen. heb je bomen gekapt? Ja, een paar bootjes gekapt, ja, klopt. Dat is voor de oesters zeker. Dat is voor op de percelen. Die gaan we neerzetten om het af te bakenen. Oh, kijk. Want zo'n perceel, dat huur je natuurlijk. Pachten we van de staat. Dat zijn allemaal vakken van 5 hectare. Gaan we aan boord? Ja, gaan we aan boord. Heerlijk. Beetje wind vangen. Ja, zo is dat. En Free. Hey, Hoi. Hoi. Free. Hoi. Houden jullie ook van oesters of wil je ze alleen maar vangen? Niet rauw. Alleen, Niet rauw? nee, gratineerd is het Vind je heerlijk. dat eng, rauw? Nee, dat niet hoor, maar ja, zelf hou ik er niet van. Een hoop mensen vinden het een beetje eng, zo'n slijmerig. Nee, het is niet eng. Het is heel gezond, zeggen ze. Hey, vlaggen. Die zwarte dingen die je daarboven ziet komen, dat zijn allemaal rijen tafels. Daar hangen Ja, ja. allemaal die oesters onder. Ja, dat is innovatie, hè? Dat is een nieuwe methode. Hebben jullie die zelf bedacht? Nee, maar het komt allemaal door die oesterborden. Ja, want in 2013 verscheen de oesterboorder in de Oosterschelde. Een Japanse slak. En die doorboorde de oesters die hier op de bodem lagen. En dus moesten de vissers op zoek naar een oplossing. Dat werden de zogenaamde tafels. Nu hangen de oesters in korven bijna een meter boven de bodem en kan de slak geen schade meer aanrichten. Dus die mandjes hangen aan die tafels. Ja, dat klopt inderdaad. Het is een boomgaatje, maar dan in het water, hè? Ja, het Dat is is net een een moment. akkertje, zeiden wij ook. Een soort... Is het ook? Ja. Er kan alleen bij eb geoogst worden. Dus help ik even mee om vandaag voldoende binnen te halen. Hey Free, Ja, die een beetje bij ons komen werken. nou ik zou het best willen. Ja, dat is goed. Ik hoef niet zo na te denken. Ben je aangenomen bij deze? Als we op schema liggen en het schip even alleen gelaten kan worden, komt ook Adriaan in het water. Mooi. Oh, kijk wat een mooie vlezige, hè? Maar eens proeven. Ik ga erin. Heerlijk zijn ze. En nou de bubbels. Nee, ja, maar even wachten, Free. Dat komt zo, hè? Dus er was een slakje en die boorde gaatjes Klopt. in de schelp. Ja, die boorde een gaatje in die schelp. Dan gaat hij dood. En dan gaat hij dood natuurlijk. Dus ja, dat werd op een gegeven moment heel moeilijk om op de bodem te kweken. Dus toen zijn we met alternatieve kweekmethodes begonnen. Ja, die ze in Ierland en Frankrijk al jaren deden natuurlijk. Ja. Dit systeem bijvoorbeeld komt uit Australië. Oké. Is er verschil tussen een oester die op een tafel groot wordt of die op een andere manier gekweekt wordt? Kan je dat proeven?
Ja, dat kun je ook wel proeven, want deze laag van het water, die bovenste laag, daar heb je meer fytoplankton en op de bodem heb je meer zooplankton. Aha. Dus jij eet Fytoplankton het is vaak dierlijke wat zoeter, ja. En ja. fytoplankton, dan worden ze wat zoeter. Ja, vaak wel, ja. Dat is een ander soort bijzonder. plankton. Ja, ja. Wat gaat er nou gebeuren met al die kooien met mandjes? Die gaan we straks lossen. En dan worden al die oesters gesorteerd en in de put gezet. En dan kunnen ze een beetje bijkomen. Want schelpdieren hebben altijd een beetje stress van de handelingen. Ja, Kijk, toch wel. nou liggen ze lekker rustig. En op het moment dat wij ze aan een boord gooien en in de machine, krijgen ze een beetje stress. Dus dan zetten we ze lekker in het bazin. Zuurstof erbij, continu vers water. En dan kunnen ze weer terug op kracht komen. Kom je hier uit Ierseke? Ja, klopt. Ja, daar rol je er zo in natuurlijk. Ja, die zitten allemaal in de mosselen bij ons in de familie. Oh ja. Dus, Maar jij doet alleen de oesters? mijn zus en 2 broers. Maar ik zag Ik ook ben wel, in 1999 met die oesters begonnen. had je gewoon zin in, wat anders. Ja, ik wilde fruitkweker worden. Kijk. Maar mijn vader had geen boogert. Ik ben Aha. nog wel naar de agrarische school geweest. Oh ja. Maar het is net een akkertje. En uiteindelijk toch weer gewoon wel fruitboer geworden. Maar dan, Ja. dan een beetje in het water. Zeefruit. En een slechte oester, als je een verkeerde oester, heb ik 1 keer gehad. Toen had ik er wel 17 op, moet ik bekennen. Oh ja, ja, ja. Er zat 1 fout ertussen, denk ik. Nou, ik ben geloof ik nog nooit zo ziek geweest. Nee, maar dan ga ik jou wat leren. Nou, dat vind ik nou interessant. Kijk. Pak hier even een oestertje van de tafel. Als jij nou oesters Kom, thuis gaat consumeren. En dat mandje staat bijvoorbeeld al een week in je koelkast. Ja, dan moet je al... Of vast 2 dagen doe je altijd even zo. Ja. En nou hoor je geen hol geluid. Je hoort dat die schelpen dicht hard op elkaar zijn. Dan is het goed. Kun je ze gewoon rustig eten. Oké, dus als je, Openmaak, maar als ja. zodra je hoort dat ze hol zijn, Ja, dat je een hol geluid hoort, dan is het foute boel. hè? Dan zou ik er niet aan beginnen. Nee. Oh, kijk. Ik ga even laden. Goed? Is goed, ik ga helpen. Hier is je mes. Ja, dankjewel. Weer wat geleerd. Jongens, geen holle oesters eten. We varen weer terug naar Ierseke, waar Monk zich weer bij de groep voegt. Zitten jullie wel een beetje? Een beetje strak weer. Maar we zijn Ja, blij maar dat Monk die is er weer bij. Zonder Monk was En toch wel lieverd? iets makkelijker. Fijn Freek. hè? Ja. Een lieve schattenjongen. Maar we hebben het hier altijd over oesters en mosselen en zo, maar er is nog zoveel meer wat uit die Oosterschelde komt. Zoals tapijtschelpen, scheermessen, kokkels, je weet het. En nou gaan wij zo meteen naar iemand toe die daar weer heel erg in gespecialiseerd is. En dan gaan wij genieten van de andere zeevruchten. Oh, wat gaaf zeg. En mogen wij nu ook wat eten? Ik denk het wel, want we gaan pasta vongole laten we straks maken door een echte Italiaan. En dan krijg je echt pasta vongole uit Zeeland. Oh, Joop! Hi! hallo! Wat ik net er ben? Goed man. Ja, Hè? fijn. Ik vind het zo heerlijk dat je zo aan het water zit. Ja, een mooi plekje hè? Dat is toch perfect? Heerlijk. Ik geniet er iedere dag van. Als ik hier 's morgens aankom en zomerdag, dan zie je die zon daar opkomen in Ja. het oosten. Prachtig. Dit is een bedrijfje. Wij doen dus alleen wat met de hand gevist is. Dat is Dus- wel mooi. Dus wij hebben geen schelpen van machinale visserij. Wij hebben Nou, dat vind ik al eigenlijk, heel wat. het is bij ons allemaal zwaar werk. Alles wordt met de handen gedaan. En dat is eigenlijk het speciale wat wij eraan doen. Nou, hier kom je in onze productieruimte. Wow. Dat zijn de vongole. Dit zijn de tapijtschelpen, hè? Tapijtschelp. Ja, hou het Zeeuws, hè? Is Ja. tapijtschelp. Ja, het moet Zeeuws, hè? Ja, tapijtschelp. En hier hebben we de klems. Klems. En hoe worden ze gevangen? Allemaal met de hand. Dat zijn netjes waar ze mee vissen. Ja, En dan hebben ze een riem aan. ja, Er zit een beugel. ja. Nou, en dan hebben ze een lange stok. En van onder zit er een netje aan.
En dan gaan ze, die stok die leggen ze op de schouder. En dan gaan ze... Nee, en dan gaan ze vissen. En dan gaan ze zo. Oh ja? Ja, en dan vissen ze dat op. Zo. En dan pakken ze die beugel naar boven. Dan pakken ze dat nekje. Ja. En dan spoelen ze ze. Ja. En dan gooien ze ze in dat kleine bootje als ze ernaast Maar hebben. dit is een dans. Ja, ja, dat is gewoon een dans. En erachteruit. Ja. Jaap haalt zo'n 5 verschillende schelpdieren uit de Oosterschelde, waaronder de tapijtschelp. Die gaan wij zo gebruiken voor onze pasta vongole. Waarom zijn nou deze schelpen uit de Oosterschelde zo speciaal en zo lekker? Het is hier ontzettend zilk, de Oosterschelde. Zilk. Heel zilk. Ze hebben heel veel voeding hier. Geweldig. En ja, de schelpjes zijn altijd super mooi van kwaliteit. Ja, dat is wel een voordeel dat hij in andere landen wel eens ietsje minder. Ja, dat geloof ik gelijk. Ja. Nou, we gaan een zakje vullen. Kom Zo. over. Nee, dat Zo. gaat goed. Je kan hier wel komen werken. Hè? Ja, ik kan overal komen werken, heb ik al gehoord. Hoe vind je dit? Nou ja, het ziet er fantastisch uit. Nog eentje erbij? Ja, doe er nog maar eentje bij. Wij gaan de keuken in. Hi chef. Ik ben André. André of is het Andrea? Het is eigenlijk origineel Andrea. André of Andrea is een Italiaanse Zeeuw en heeft een Zeeuwse pasta ontwikkeld. Die gaat hij nu gebruiken voor onze Zeeuwse pasta vongole. Dat is een hele speciale pasta. Ja. Want de grondstoffen die komen bij Stichting Historische Zeeuwse Granen. Dat is een tarwesoort wat teruggekweekt is. Oh. Het heet riswijd. En ja, wij hebben dat een jaar geleden hebben we dat min of meer samen met hun ontdekt als een prachtig mooie basis om pasta's mee te maken. Oké, En dat want is echt het is- uniek. Ja, is dat uniek, ja? Dat is echt uniek. Klein hakken? Nee hoor. Hoeft niet eens. Nee. Het lijkt wel een kookprogramma ineens. De helft van het pepertje kan erbij. Gewoon zo? Gewoon zo. Heb je dit voor een deel ook van je moeder geleerd? Van mijn moeder heb ik in het begin pasta leren maken. Ja. Mijn moeder stond aan een oud granieten aanrechtje. Ja. Meel met eieren te mixen en uit te rollen met een fles. Ja, met een fles gewoon, ja. Ja, iets anders was er niet. Nee. Zeeuwse wijn erbij. Het is hier natuurlijk fantastisch. Zeker als je een beetje van koken houdt. En van Zeeland, zeevruchten. Zeeland is wat dat betreft, Een rijkdom. zover als ik het kan zien, de mooiste provincie. Er is hier alles. Dit is het geheim hoor. We mogen kijken. Dat heb ik ook nog nooit gezien. Ja? Oh. Slim. Andrea snijdt al een paar schelpjes om in de pan mee te bakken. Dat ga ik niet vergeten. Dit. Nee, ik ook niet. Wat uit de vongole komt, dat is natuurlijk zout water. En we koken het in feite nu af in het zoute water van de vongole. Waardoor in feite de pasta eigenlijk al een Zout vongole, genoeg is. maar ook een vongole smaak krijgt. Ik denk dat we in de borden kunnen doen. Kijk eens wat een mooi toefie. En dan komen ze dan dadelijk lekker bij liggen. Peterselie erbij. Jongens. Bon appetit, hè? Smakelijk. Bon appetit. Smakelijk. Potverdikkie, dit is echt lekker, jongens. Ja, André, dat smaakt wel Het is best. gelukt, heet dat. Gewoon zomaar uit de Oosterschelde, hè? Ja. Nou, ik zou zeggen... Op Zeeland. Ja, proost. Ja, zeker op Zeeland. Proost. Op Zeeland. Zeeland is ook folklore. Kom maar schat, het is niet eng. Echt niet, nee. Kom, we gaan. Zeeland is ook folklore natuurlijk, dus we gaan volksdansen. Hoe leuk. Kom maar, je kan het.
Dit is volksdansvereniging Skaldis. Ze oefenen vanavond in het dorpshuis van Hans Weert. Bonno! Hi man. Het ziet er mooi uit. Dankjewel. Is dit de hele club? Nee, we missen wel wat mensen. Oh ja? Ja. Zijn die zwak ziek of liggen die op het strand? Nee, mensen zijn gewoon druk. Sommige mensen... Je bent helemaal buitenaan, het is echt sport. Het is echt sport. Volksdans is echt sport. Het is eigenlijk sport, hè? En het is ook behoorlijk warm vandaag. Dat is waar. En moet dat niet altijd in klederdracht? Want ik zie ook mensen die dat niet doen, maar dat is misschien omdat ze aan het repeteren zijn. Normaal gesproken als we repeteren, dan hebben we geen klederdracht aan. Nee, maar dat hebben jullie voor ons gedaan. Zeker. Het is toch heeft toch een mooi effect, hè? Ja, dat is wel mooi om te zien. En is dit altijd de vaste begeleiding? Dit is over het algemeen de vaste begeleiding. En wat voor muziek is dit dan? Van alles, maar allemaal Hollands. Allemaal Hollands? Ja. Oud-Hollandse nummers. Oud-Hollandse Ja. nummers. Ja. Dat is wel heel bijzonder eigenlijk. Ja. Uit welke tijd, in welke tijd Er zitten zitten we? de nummers bij vanuit 1600, maar het meeste is van 1850 tot ja, Dat is 1950. toch ook al heel oud? Ja. Dus dit wat hier gedanst wordt is even oud als de muziek? Ja, nou sommige dansen zijn wel wat moderner gemaakt, zullen we Ja, maar zeggen. iets opgefrist. Ja. Het komt allemaal van de polka, denk ik. De wals of polka. Ja, klopt. dat zijn hele ouderwetse dansen. En daar hebben mensen op voortgeborduurd. Ja. Gaan jullie dan ook optreden? Ja, we willen wel eens optreden. Alleen dat is, na de coronatijd is dat wel wat moeilijker geworden. Beetje ingezakt, hè? Beetje ingezakt. Dat is bij Vroeger mij deden ook we zo. wel bejaardentehuizen en dat soort dingen dansen. En, Dan worden mensen helemaal blij natuurlijk. ja, zeker, zeker in de dracht. Ja, van, dat moet geweldig zijn. Gaan jullie ook wel eens helemaal los, zwieren? Dat zag misschien niet zo uit, maar net gingen we helemaal los. Maar het is echt sport dus, hè? Ja, Want zeker. het is hard werken ook. Het is hard werken. Kun je meedansen? Nou, maar dat kan ik niet, joh. Dat komt goed. Dan helpt je een beetje. Dan Ja? Probeer het. Ik hou je vast. Doe ik het zo? Of je tegen mijn schouder leggen? Ja? Zo vast. Dit is de houding. Oké. Het is een beetje huppelen. Kijk. Kan het dan? Kan het niet? Heel opvast. En druk je naar buiten toe. Nog een stukje naar buiten. Kijken om naar elkaar. Trap in onze handen. Loop naar elkaar toe. Zwaai met de vinger. Dan nog een keer. Dan doe je een draadje om jezelf. Dan gaan we weer erop rijden. Mijn ouders hebben me een beetje meegetrokken in de volksdansvereniging. Want die deden ook al volksdans. Ja, dus ik ben opgegroeid met volksdans. En toen ben ik hem volgens mij een beetje als een rebels kind tegenaf gaan zetten. Ja, want je dacht, wat een oude lullen toestand. Tot ik mee werd genomen naar een leuk festival. En toen ben ik mee de dansvloer opgetrokken. En sindsdien niet meer gestopt. En dat was toen ik 13 was. Ja. Dus ondertussen 18 jaar aan de volksdansen. Wat bijzonder. Zullen we nog een dansje doen? Ja, wil je meedoen? Dit is ook maar, ik doe met jou mee. Jij kan mij goed leiden. Nee.